Wij zijn hier van de morgen om 4 uur ben we al begaan met 2 man en we hebben eerst de hele afzetroute weer in werk gezet. Dat de Roenwij Noord afsluiten is en dan moet er dus een hele omleidingsroute om de stad heen maken worden. Dat hebben we van de morgen eerst dienen en nu zijn we bezig met de hekken in werk te zetten alweer. We beginnen naast mij een paar 100 spandoeken nog op te hangen met reclameteksten. En we helpen de Belgen, het is een Belgisch bedrijf die dit organiseert en we helpen de Belgen ook verder met de afzettingen. Ja, bepaalde types afzettingen. Die zijn wat meer veiligheid, dus ik heb een poort nog en die helpen we nu om dat spel lekker klaar te zetten met een team van 10 man van de boetendienst. En hoe gaat die samenwerking? Het gaat tot nu toe wel. Het moet even op gang komen. Het is even een beetje onduidelijk al, ja, want ja, we hadden het ook nooit eerder bedrijf hoor. Maar het komt wel goed. Ja, we moeten even een beetje op gang komen, zeg maar. En hoe het al werkt en hoe het al snapt. Die Belgen hadden hier nog allemaal wij net. Dus, maar verder, het gaat verder hartstikke goed. We komen er wel. We hebben een heel grote sterke brood te staan. Dus hoop je op die klaar bent. Voordat de fietsers hier bent. Ja, want maak je hem nog even een ompoortje dan? Ja, we moeten wel even een ompoortje. Ja. We moeten mooi wat spandoeken ophangen. En dat is nog wel even een werkje aan zijn nek. Hè? Maar dan is daar een piekfijne in orde. Het is als een piek van in orde, dat hoop ik al. Hè? Dat het goed ziet, dat het er mooi vol uit en dat de fietsers hier onbelemmerd finishen kunnen. Dan kun je er maar een komen. spannende finish worden. Ze kun je raak sprinten, hè? De verkeersheuvels ben er verderop uithalen. En, nou, dat is dus een ruim baan. Hij ziet de hele Roenwij ter beschikking. En hier is dan ook echt de finish, hè? De finish is hier voor de brandweerkazerne, ja. Wat er eigenlijk nog wat voor gebeuren? Nee, ze zijn al bezig met tenten opbouwen voor de FIPS, weet ik wat al. En finish, boel al.